Welkom bij deze video. Vandaag wil ik je vertellen waarom je geen vet verliest wanneer je te veel stress hebt. Voordat ik deze video begin wil ik twee dingen vermelden. Nummer 1 is dat je altijd zult afvallen wanneer je minder calorieën binnenkrijgt of dat je verbrandt. Alleen het gaat erom wat we willen afvallen. We willen natuurlijk vet verliezen en geen spiermassa. En nummer 2 is dat er best wat moeilijke termen voorbij kunnen komen als je hier niet bekend mee bent. Ik probeer alles zo duidelijk mogelijk af te beelden, zo rustig mogelijk uit te leggen. Maar het kan geen kwaad om deze video misschien een tweede keer te bekijken. Laten we beginnen. Vroeger, toen alle mannen nog een baard hadden en er ook niet uitzagen, toen we nog in grotten woonden, toen kon je wel eens aangevallen worden door een beer of een andere holbewoner en moest je binnen 1 seconde klaarstaan om te vechten of te vluchten. Nou, gelukkig hoeft dat tegenwoordig niet meer, alleen met de werking van ons lichaam is niet heel veel veranderd. Ons lichaam werkt nog precies op dezelfde manier. Wanneer wij stress hebben, zoals vechten, vluchten of je wordt zenuwachtig als je naar de tandarts toe moet, of je maakt je druk omdat je een nieuwe sollicitatie hebt of iets dergelijks, maken onze bijnieren cortisol aan. Cortisol. Dat hormoon, dat wordt getransporteerd naar onze spieren toe. Wat het in die spieren gaat doen, is de eiwitten losmaken. Terwijl ze die eiwitten losmaken, dus uit je spieren halen, komen er aminozuren vrij. En die aminozuren, die kunnen weer omgezet worden tot glucose. En glucose is de hoofdenergiebron voor je lichaam. Het probleem hier is dat jouw lichaam dus eiwitten uit je spieren gaat halen. En als jij netjes traint en je eet ook netjes en je zorgt ervoor dat je een x aantal gram eiwitten per dag tot je neemt, omdat je weet dat je hiervan herstelt en dit goed voor je is, en vervolgens gaat je lichaam dat zelf weer uit je spieren halen, is natuurlijk een gigantisch nadelig effect. Dat is probleem nummer 1 als je te veel cortisol aanmaakt. Een tweede probleem is dat je bloedbaan op het moment van een stressreactie vol glucose zit, dus vol energie, dat is per direct aanwezig. Je bloedbaan zit nou helemaal gelinkt aan je spieren, dat kun je zien op je lichaam. Het lichaam gaat dan niet denken, goh, laat ik in de bijnieren eens een hormoon gaan aanmaken, dat naar mijn buikvet toesturen, daar een vetcel uithalen, die vetcel openbreken, triglyceriden eruit gaan halen, die naar je bloedbaan transporteren, vanaf je bloedbaan naar je spieren toesturen, naar de mitochondriën om precies te zijn, en het daar vervolgens nog eens een keer om te gaan zetten in glucose. Dat duurt veel langer en die energie die is al lang aanwezig in je bloedbaan. Oftewel, kort samengevat, wat er dus gaat gebeuren is dat je lichaam de energie uit de bloedbaan gaat halen, uit je spieren en niet uit je buikvet. Een ander nadelig en fascinerend effect eigenlijk van cortisol is dat het je immuunsysteem voor een deel uitschakelt. Om je immuunsysteem continu vol gas te laten draaien, dat kost heel veel energie voor je lichaam. En op het moment dat jij vecht of vlucht, is vechten en vluchten dus belangrijker als je immuunsysteem vol gas te laten draaien. Dus je lichaam zorgt dat alle energie beschikbaar is om weg te wezen. En daardoor schakelt het immuunsysteem half uit. En je kan jezelf ook wel raden dat dat eigenlijk niet ideaal is voor je lichaam. Dat is ook een reden waarom mensen die stress hebben heel snel ziek worden. Een tweede probleem is dat wanneer je bloedsuikerspiegel heel hoog is, dus wanneer jij cortisol hebt aangemaakt en er zit heel veel glucose in je bloed, dus energie, je alvleesklier insuline gaat aanmaken. Insuline komt uit je alvleesklier, dat gaat door je bloedbaan naar je spieren toe. Dat hecht zich aan een spiercel, die spiercel gaat open en dan kan dat bloedsuiker, dus die glucose die in je lichaam zit, in die cel en die kan in die cel worden verbrand tot energie en voilà. Het nadeel is dat je alvleesklier continu insuline moet aanmaken in pieken en dalen en pieken en dalen. En het is net zoals in een auto, als je daar normaal mee rijdt, dan zal hij lang genoeg blijven meegaan. Maar als jij continu 80, 30, heel de tijd gas geeft en bij het stoplicht als eerste weg bent, is dat verschrikkelijk slecht voor die auto. En hetzelfde geldt als jij veel bloedsuiker of een hoog bloedsuikergehalte hebt en daar veel glucose in zit. Daardoor sloop je eigenlijk je hele lichaam. Dus om dit samen te vatten, veel stress is een hoge bloedsuikerspiegel.
Een te hoge bloedsuikerspiegel is veel insuline aanmaken, zodat je bloedsuikerspiegel daalt. Continu insuline pieken in je lichaam is een hele zware belasting op je alvleesklier. Die maakt natuurlijk de insuline aan. Wanneer een deel van je alvleesklier kapot gaat, kunt je lichaam dus geen insuline meer aanmaken. Als je geen insuline meer kan aanmaken, of slechte insuline meer kan aanmaken, moet je insuline spuiten. En wanneer je insuline moet spuiten, ben je een diabetespatiënt. Mijn advies, zorg ervoor dat als je stress hebt, dat je in ieder geval een goede uitlaatklep hebt. Zorg ervoor dat je je stressniveau gewoon laag houdt. Wil je nog meer van dit soort video's zien? Neem dan eens een kijkje op mijn kanaal of abonneer je onder deze video of abonneer je op mijn kanaal. En ik zie jullie de volgende keer.